Iedere dag zien we het om ons heen. Cybercriminaliteit. Ransomware. Denk aan phishing. Het komt overal voor. Burgers hebben ermee te maken, gemeenten hebben ermee te maken. Als voorzitter van de Citydeal Lokale Weerbaarheid Cybercrime heb ik hele mooie projecten de afgelopen tijd voorbij zien komen. Ondanks corona is er ontzettend veel bereikt. En dat zijn projecten waar we van kunnen leren, als we goed naar elkaars projecten kijken. Bijvoorbeeld aan de hand van de database die is opgezet. En er zijn ook hele mooie filmpjes van geslaagde projecten. Ik zou zeggen, bekijk ze, leer ervan en probeer ze ook in jouw gemeente tot uitvoering te brengen. Op die manier maken we samen een vuist tegen cybercrime. Vanuit de gemeente Leeuwarden zijn we dit project begonnen om de cyberweerbaarheid binnen de agrarische sector te verhogen. Dit project is ketenbreed opgepakt door zowel de agrarische sector zelf als toeleveranciers, overheid en onderwijs hierin te betrekken. De resultaten van het project is de IT-scan welke we gebruiken bij de boer. Daarnaast zijn de modules opgesteld welke gebruikt gaan worden in het onderwijs. Het bewustzijn binnen de agrarische sector is vergroot en daarnaast zijn er initiatieven om dit project nog verder door te laten lopen. We zijn als gemeente Leeuwarden heel blij met dit project en bevelen dit bij andere gemeenten van harte aan, zodat ook zij de weerbaarheid onder de boeren in de agrarische sector verhogen. Als projectleider binnen de eenheid Noord-Holland Samen Veilig was ik op zoek naar kekke samenwerkingsverbanden tussen gemeenten en de private partijen. En toen kwam ik op het spoor van Tim en Hackshield. Samen met 24 gemeenten hebben wij in 2020 een heleboel junior cyber agents opgeleid. Iets nieuws voor gemeenteambtenaren, maar ook iets nieuws voor de burgemeesters. De energie en het enthousiasme dat vrijkwam in deze processen gun ik eigenlijk elke gemeenteambtenaar die betrokken is bij de aanpak van cybercrime. Inmiddels zijn 90 gemeenten in Nederland aangesloten. We hebben recent gezien dat zelfs de stad Amsterdam geïnteresseerd is en meedoet om junior cyber agents te huldigen. Ik hoop dat er een landelijk dekkend netwerk gaat ontstaan. Mocht je daar nog een beetje hulp in nodig hebben, we hebben een handreiking geschreven omdat we meedoen aan de pilot van de Citydeal Lokale Weerbaarheid Cybercrime. Pak hem erbij, zoek hem op in de Citydeal database en wie weet ben jij de volgende gemeente. Ik gun het je. We hebben in Breda iets nieuws ontwikkeld en dat heet de Cybercrime Challenge. En met deze challenge leer je in circa 30 minuten over de belangrijkste vormen van cybercrime en hoe je jezelf kunt beschermen. De training bestaat uit 6 modules van 5 minuten aan de hand van de 6 meest voorkomende vormen van cybercrime. Dus denk daarbij aan phishing, malware, ransomware, extortion, dat soort zaken. Eerst wordt je beeldend gemaakt wat het precies is. Dat wordt eigenlijk op een leuke, ludieke wijze uitgelegd. Vervolgens krijg je uitleg over hoe je jezelf kunt beschermen. Nou hebben we in Breda deze training zijn we eigenlijk nu aan het uitrollen. We hebben al 300 mensen succesvol opgeleid tot aan het certificaat. Maar de komende tijd willen we nog veel meer aandacht gaan vragen voor deze training. Denk bijvoorbeeld door deze training te geven in ouderencentra, door deze bij buurtbijeenkomsten te presenteren, maar ook door mensen gewoon aan te sporen om deze training in hun eigen thuisomgeving te gaan doen. Nou, we hopen eigenlijk zoveel mogelijk mensen de basiskennis van cybercrime mee te geven, zodat we als stad digitaal weerbaarder worden. Nou, ook andere gemeenten kunnen meedoen met het initiatief, dus denk er vooral over na en doe met ons mee. We hebben hier in Haarlem behoorlijk wat geldezels, eigenlijk net als in de rest van het land. En dat is dan ook de reden dat we het geldezelproject zijn gestart. Het doel van dit project is eigenlijk om enerzijds te voorkomen dat jongeren geldezel worden, preventie, en anderzijds om het aantal geldezels in Haarlem te verminderen, dus de repressiekant. We hebben met de zorg- en veiligheidspartners, jongerenwerkers, hebben we een tiental interventies opgezet die je kunt toepassen om geldezels te verminderen. Eén in het bijzonder is de online campagne. En in die campagne hebben we ons voorgedaan als ronselaars. En jongeren eigenlijk die geïnteresseerd waren in het geldezelschap, toch bericht gestuurd online dat ze dit niet moeten doen. Het vorm van witwassen is. En dat er andere alternatieve manieren van geld verdienen zijn. Mocht je meer willen weten over dit project, stuur mij dan een mailtje of bel me. Of kijk natuurlijk op de website van het CCV waar je nog veel meer informatie kan vinden over dit project.